Speciale huizen bij Terneuzen voor mensen die niet in een gewone wijk kunnen wonen, omdat ze te veel overlast veroorzaken. Het kan een ander dag-nachtritme zijn, het kan vervuiling zijn, het kan verzamelwoede zijn. En verder in deze Zeeland nu. Wedstrijd voor nieuwe naam wekt woede. En middeleeuwse stenenwerper opgezet in Zierikzee. Goedenavond. In de buurt van Terneuzen is de bouw begonnen van 5 kleine woonunits, ook wel skevenhuizen genoemd. Op een afgezonderde plek komen hier voornamelijk daklozen uit de gemeente te wonen die niet meer welkom zijn in een normale woonwijk of bij de daklozenopvang, omdat ze daar voor te veel overlast zorgen. Op deze plek moeten ze komen in de schaduw van de Sluiskilbrug in de Koegerspolder. 5 woningen voor hardnekkige overlastgevers. De leidingen en fundering voor de skevenhuizen worden nu aangelegd. Het zijn aparte woonunits met een slaapkamer, badkamer en een woonkamer-keuken. Waar over het algemeen 1 persoon in gehuisvest wordt om hier te komen wonen. De mensen die hier straks komen te wonen zorgen voor overlast in normale woonwijken en zijn ook niet meer welkom bij de daklozenopvang van het Leger des Heils. Voor wat voor overlast zorgden zij dan? Ja, dat is wisselend. Hè. Het kan een ander dag-nachtritme zijn, het kan vervuiling zijn, het kan verzamelwoede zijn, het kan overlast voor de buurt, voor de mensen die daar wonen. Ja, en eigenlijk willen we dat niet. Woongoed werkt samen met een andere wooncorporatie, de gemeente Terneuzen en het Leger des Heils in dit project. De gemeenteraad stemde eerder al in met het plan waar een prijskaartje van bijna 3 ton aan hangt. Woningcorporaties zijn er om mensen huisvesting te bieden die dat zelf niet kunnen. En daar hoort deze groep ook toe. Alleen willen we dat wel op een goede manier. En dat mensen ook op een goede manier met elkaar samenleven. En dat lukt hen dan over het algemeen niet. Waardoor we ze hier wellicht een goed perspectief kunnen bieden op een duurzame woonomgeving. De gemeente is eigenaar van dit stuk grond. Vandaar dat er ook voor deze locatie is gekozen, want dat scheelt onder meer in de kosten. Bovendien staan er hier geen bedrijven in de buurt of andere woningen. Alleen daar staat er een gebouw. En dat is ook van de gemeente. En daar zitten onder meer BOA's in. Toezicht op de dagelijkse route. En dat vonden we ook wel een goede voorwaarde. Niet zozeer voor de mensen die komen te wonen. Maar we willen ook een beetje toezicht hebben op wie komt ze bezoeken. In Zeeland is de woonvorm nieuw, maar in andere gemeenten zijn er al skevenhuizen. Zoals hier in Rotterdam en Dordrecht. De klachten zijn beperkt, maar de wethouder van Terneuzen vindt het wel belangrijk om de boel in de gaten te houden. Het Leger des Heils is hier ook in de begeleiding. Dus ik denk dat we goed moeten kijken naar de bewoners op zich. En misschien dat het wel eens escaleert. Ja, daar moeten we natuurlijk de goede gesprekken over hebben. Anderzijds weten we ook dat het zijn nou 5 units. Maar we kunnen eigenlijk nog een veelvoud gebruiken, want de problematiek is best groot. Het is gewoon heel moeilijk om deze doelgroep op een fijne manier te huisvesten. De wethouder denkt dan ook dat er in de toekomst nog 5 woningen bijkomen. De eerste woningen moeten na de zomer klaar zijn, zodat de bewoners ervan in ieder geval in de winter een dak boven hun hoofd hebben. De SGP-fractie in Provinciale Staten stelt vragen over de wedstrijd die is uitgeschreven om een nieuwe naam voor de Hedwiegepolder te verzinnen. De wedstrijd komt van de provincie zelf omdat het gebied geen polder meer is. Inmiddels stroomt er met eb en vloed water in het gebied om er getijdennatuur van te maken. De winnaar van de wedstrijd krijgt volgens de provincie eeuwige roem en een ballonvaart. Maar na jarenlange felle protesten in Zeeland tegen deze ontpoldering vindt de SGP een wedstrijd met prijzen niet gepast. Er zou een feestje gemaakt worden van iets dat helemaal geen feestje zou zijn. De SGP wil dat de Hedwiege zijn naam juist houdt als herinnering aan de strijd tegen de ontpoldering. De provincie houdt trouwens zelf ook al de mogelijkheid open dat de naam Hedwiege gewoon blijft. Bijna 10 maanden waren ze bezig met de restauratie van het schilderij van Michiel de Ruiter en van zijn derde vrouw Anna van Gelder van het Zeeuws Maritiem Museum. Naast dat de doeken en de lijsten volledig zijn opgeknapt, was er nog een ontdekking. Het schilderij van Anna van Gelder is van een andere schilder, van Ferdinand Bol.
Eigenlijk hebben we hier een setje bij elkaar nu. Een koppeltje, wat je ook ziet bij Rembrandt. En dat is natuurlijk hartstikke leuk om dat bij elkaar te hebben. En het is natuurlijk heel bijzonder dat Ferdinand Bol zowel het portret van Michiel de Ruiter heeft geschilderd en zijn derde vrouw. Eerst werd de schilderij toegeschreven aan Hendrik Bergman. De onderzoekers waren niet verrast dat de schilder toch een ander bleek. En dat zie je eigenlijk ook aan de manier waarop bijvoorbeeld de ogen heeft gemodelleerd, de neus, de mond, maar ook het landschap in de achtergrond, de handen. Het komt echt helemaal overeen met het werk van Ferdinand Bol. Vanaf 10 juni is het museum weer open voor publiek. De Partij voor Zeeland maakt zich zorgen over de eventuele benoeming van de Zwinstreek tot landschapspark. De provincie West-Vlaanderen heeft samen met onder andere de provincie Zeeland de Zwinstreek kandidaat gesteld. Als die Zwinstreek inderdaad landschapspark wordt, dan komt er voor de komende 20 jaar subsidie vrij voor de ontwikkeling van het gebied. Maar de Partij voor Zeeland is bang dat boeren in de omgeving door zo'n landschapspark te maken krijgen met allerlei beperkende maatregelen. Zoals dat nu ook al is bij Natura 2000 gebieden. En dus moeten boeren en andere organisaties mee kunnen praten, vindt de partij. Edward de Kubber keek raar op toen hij met zijn hond over de Spijkerbrug aan de Ruaanse Kaai in Middelburg wandelde. En deze zeehond daar spotte, die bezig was een grote, dikke paling te verorberen. De zeehond was totaal niet bang van Edward en zijn hond en bleef al etende rustig dichtbij zwemmen, zodat Edward hem kon filmen. In het kanaal door Walcheren en in de Middelburgse haven zwemmen wel vaker zeehondjes rond. Maar deze keer was toch wel heel speciaal met die paling in zijn bek. Een oude bekende is vandaag teruggekeerd naar Zierikzee. Een metershoge blijde is vanuit Friesland naar Zierikzee gebracht. De replica van een echte middeleeuwse blijde is iets anders dan een katapult. Een blijde is een middeleeuwse wonderwapen. Een soort slingerarm met een contragewicht. Die stenen tot wel 30 kilo over stadsmuren kon gooien en daar muren mee kon slopen. Dat was ook in Zierikzee het geval. In de middeleeuwen werd de blijde door Vlamingen in Zierikzee ingezet tijdens de oorlog die woedde over het bezit van Zeeland. Die oorlog eindigde precies 700 jaar geleden in de Vrede van Parijs, waarbij Vlaanderen de graaf van Holland erkende als graaf van Zeeland. Is het zo dat Zeeland door de Vrede van Parijs nu bij Nederland hoort en niet bij Vlaanderen? Ja, dat zou je kunnen zeggen, want als de Vlamingen die strijd hadden gewonnen, dan had het zomaar gekund dat Zeeland, of een deel van Zeeland, bij Vlaanderen had gehoord. De stad vindt het daarom belangrijk dat de Vrede van Parijs in het collectieve geheugen komt. Genoeg reden om de blijde naar Zeeland te halen. In Friesland is het slingerwerk uitgetest met watermeloenen. Daar werkte die perfect. Gaat er vandaag ook iets afgeschoten worden? Nou, hij wordt zo opgebouwd dat hij niet kan worden afgeschoten. Want er zijn geen doelen in de stad die wij zouden willen raken. De vrede blijft dus gewoon bestaan in Zierikzee. Het opbouwen van de blijde is nog in volle gang. En je kunt hem nog tot en met Monumentendag in september bewonderen. We gaan nog even terug naar zaterdag, want toen werd voetbalclub Kloetingen voor het tweede seizoen op rij kampioen. Waardoor de club promoveert naar de 3e divisie. Honderden supporters vierden het feestje mee in Alphen aan de Rijn. Omroep Zeeland was erbij en maakte een sfeerreportage met de fans. Er lijkt zaterdag maar geen eind te komen aan de stoet met Kloetingen-fans. Met honderden zijn zij naar Alphen aan de Rijn gekomen om hun club kampioen te zien worden. Denk je dat zo wakker, hè? Ja, sowieso. Oké. Zijn dit nou de wedstrijden die het voor jou als supporter van Kloetingen zo mooi maken? Nou ja, dat is wel waar je naartoe leeft natuurlijk. Ik bedoel, aan het begin deze eeuw werden we kampioen. Daarna heel lang niet. Vorig jaar mochten we dan kampioen worden van de eerste klas en promoveren naar de 4e divisie. Dan denk je, dat gaan we voorlopig niet meemaken. En dat je dan een jaar later weer zo staat, dat is wel bijzonder. Als Kloetingen wint van ARC is het kampioen van de 4e divisie. Bij een gelijkspel of een nederlaag is het afhankelijk van de concurrentie. Hoe is je gevoel over de wedstrijd? Nou ja, ik vind het toch wel lastig hoor. ARC is een sterke ploeg, spelen natuurlijk nog voor de periode, doen het ook altijd wel heel leuk. Dus ik vind het toch wel spannend. Ik hoop dat het vandaag zover gaat komen, maar ik ben er nog niet helemaal zeker van. En dat blijkt te kloppen, want ARC is inderdaad een uitstekende ploeg en komt na ruim een half uur spelen op voorsprong. Yassine Kabouni maakt hier de openingstreffer. Vlak voor de rust wordt het zelfs nog 2-0. Na een uur spelen lijkt het helemaal klaar,
als Kloetingen doelman Mitchell Bravard rood krijgt na deze overtreding. ASC loopt daarna nog uit van 2 naar 4-0. Jeroen de Jonge van Kloetingen doet daarna nog wel wat terug. Maar Kloetingen speelt een verloren wedstrijd en moet hopen op een uitgeleider van de concurrentie wil het nog kampioen worden. En daar is ineens goed nieuws, want concurrent Smitshoek geeft een 1-0 voorsprong weg. En dat betekent dat Kloetingen ondanks de eigen nederlaag alsnog kampioen van de 4e divisie is. Mannen, een lach van oor tot oor. Hoe is het gevoel? Ja, super. Geweldig. De wedstrijd was al minder, maar uiteindelijk een bekroning op een goed seizoen, denk ik. Het was echt een mooie middag. Wij zijn kampioen! Vorig jaar kon ik er niet bij zijn bij de kampioenschap, dus ja, nu dit jaar wel. Dat maakt het alleen maar extra mooi natuurlijk. Alsjeblieft, laten we maar gaan. Dit is hem. Hij is vereeuwigd, maar komt er ook een nieuwe bij? Hij komt zeker een nieuwe bij. Ik ga maandag afspraak maken en maandag komt er waarschijnlijk een nieuwe bij. En het is allemaal voor deze maat, die vorig jaar overleden is, op 43-jarige leeftijd. Jaapie, je bent er altijd bij, maat. Dit is het. Bij de thuiskomst in Kloetingen kregen de spelers en meegereisde fans nog een warm welkom. Hij is binnen! En voor wie nog geen genoeg heeft van het kampioenschap van Kloetingen is er goed nieuws. Want in september draait er in de bioscoop in Goes 3 keer een korte film over de kampioensdag. De dag begon bewolkt, maar in de loop van de dag brak op steeds meer plaatsen de zon door in Zeeland. De temperaturen die wisselden, 20 graden in Zeeuws-Vlaanderen, maar het werd maar zo'n 13 graden op Schouwen door een matige noordwestenwind aan de kust. En morgen blijft het droog, het wordt wel iets koeler. Vanaf woensdag dan weer meer zon en dus ook hogere temperaturen. En als u naar onze website of onze app gaat, ziet u een nieuwe rubriek Uit in Zeeland. Op de site aankondigingen van festivals en andere activiteiten in Zeeland. En de site is vanaf vandaag in de lucht en die zal uiteraard worden aangevuld. En is dus te openen vanaf de homepagina van Omroep Zeeland. En tot zover deze Zeeland Nu. Nog een hele fijne maandagavond en graag tot morgen.